Hallo, ik ben Shana en welkom in Wonderwood. Een plek waar ik mensen, werknemers en ondernemers, vooral coach naar het leven en het werk dat ze zelf willen. En vandaag ga ik deze plek met jullie delen. Ik ga jullie een coachoefening laten zien die je thuis zelf kan volgen. Zodat jij eerste stappen kan doen naar het werk en leven dat jij zelf voor jou wil. Waarom? Omdat ik geloof dat als je naar een werk en leven wil gaan dat echt bij jou past, dat je dat via kleine stappen doet. Dat kleine stappen zijn die dan een beweging vormen en die uiteindelijk komen tot waar jij wil zijn. Dus ik stel voor van kom achter je pc uit en doe mee. Zometeen gaat de oefening komen. En vooral veel plezier hebben. Hè. Dag Daphne. Hallo. Hey. We gaan vandaag de eerste stap zetten richting het werk en leven dat je graag voor jezelf wil. Mm-hmm. Voordat we eraan kunnen beginnen effectief, kan je me kort omschrijven wat dat voor jou is, werk en leven dat je voor jezelf wil? Mijn allereerste punt is dat ik echt heel veel buiten wil kunnen leven en mijn eigen ritme volledig kunnen bepalen. Dus een werk en een leven leiden waar dat mijn eigen ritme op nummer 1 staat en waar dat ik ook echt veel buiten kan leven. Wat je nu mag doen is, je mag hier in de omgeving eventjes op zoek gaan naar twee elementen. Eén elementje voor waar je vandaag staat in je werk en leven en één element voor de toekomst, dus jouw werk en leven dat je wil, het meer buiten zijn en het meer leven op je eigen ritme. Oké, Daphne, dus je hebt niet echt een item gekozen, maar je hebt deze plek gekozen. De twee bomen en waar dan het groene is. En je hebt voor jouw toekomst heb je de paarse bloemen aan die kant gekozen. Oké, hoe voelt dat voor jou om dit als jouw hetgene dat er vandaag is te hebben en dat als toekomst? Als je dat even bekijkt, wat gevoel komt erop? Het gevoel komt erop dat er hier heel veel ruimte is nog voor dingen die er mogen uitkomen, ontpoppen. En daarmee, ik was eerst aangetrokken tot die plaats omdat die zoal meer. Ja, meer kleuren, meer groen en nog meer de dingen die eigenlijk al helemaal tot zijn bloei zijn gekomen. Terwijl hier, er is al veel groen, ik heb mijn eigen ruimte al, ik ben al veel in de natuur. Maar er mag echt nog wel meer eigen ritme, meer natuur, meer buitenleven komen en dat reflecteert die andere plaats wel meer. Dus je mag even plaatsnemen op vandaag. Ja. De bedoeling is dat je contact maakt met jouw plek en dat je gewoon de antwoorden laat komen op de coachvragen die ik jou stel. Okay. Goed? Ja. Hoe voelt dat voor jou om op deze plek vandaag in het nu te staan? Ik merk wel dat ik een beetje ongeduldig ben. Voel je iets in jouw lichaam? Ik voelde wat ik zeg, waarom dat ik zei ik sta hier goed, is omdat ik voelde mijn voeten eigenlijk wel toch hier graag ergens stevigheid voelen. Mm-hmm. En dan die ongeduld, dat zit zo meer zo wat hier. Ja. Oké, super. Zijn er woorden die er opkomen bij jouw gevoel? Potentieel. Ja, ook een stuk precies loslaten. Achterlaten. Ja, verplaatsen van focus ook. Oké. Dat komt er nu meer spontaan op. Ja. Probeer even dit beeld te houden voor jezelf, dat gevoel in het beeld waar je nu in staat. Oké. Als je dat nu in één woord of in één beeld kan. Mag ik zeggen, wat is het dan? Een soort goeie startpunt. Goeie startpunt. Ja. Zo voelt het. We gaan nu naar de plek gaan die jij gekozen hebt voor jouw toekomst. En we gaan daar ook eventjes op die plek staan. Bonte boom. Ik ga je ook hier een aantal coachvragen stellen. Dus je mag weer jouw plek innemen. Ja. Hoe voelt dat voor jou om op deze plek te staan? Ja, het voelt heel fijn. Ik voel mij levendiger. Levendiger? Ja. Oké. Voel je dat ook ergens in jouw lichaam? Ja, ik heb zo'n natuurlijke neiging om te bewegen al. Zo, juist stond ik zo wat meer stil, heb ik het gevoel. En nu heb ik zoiets van, er is zo wat meer. Ja, vloeiende bewegingen. Ja. Daar straks zei je ook, die stevig in de grond, die voeten. Ja. En je was ook wat statischer, nu voel je meer beweging. Oké. Is er hier een beeld dat bij jou opkomt? Door zo hier tussen al die bloemen en al dat groen te staan, dat het echt ook wel is dat er een
dat er nog meer mensen eigenlijk zo rondom mij zijn. Ook al zijn ze er nu niet, maar zo nog meer zo, ja, een gevoel van samen, verbinding enzovoort. Op mijn werkvlak, maar ook privé precies. Ja. Oké, ja. Samen, verbinding. Ja. Dat is iets inderdaad dat we daar minder gehoord hebben, hè? Dat je hier wel meer ervaart. Mm-hmm. Oké, dus als ik jou dan vraag van wat het grote verschil is met hier te voelen en daar, wat is dan het grootste voor jou? Ik denk meer dat levendige gevoel en stroming. Ja, levendig stroming en genieten. Mm-hmm. Genieten, ja. Eén woord dat je daar zou op plakken, als je daar één woord op mag plakken? Eén woord zou zijn, mag niet te veel gaan nadenken, want dan verlies ik mijn gevoel. Ja, vanuit je buik. Ja, vanuit mijn wat is buik. Het eerste dat erop komt? Het eerste wat mij opkomt is bloei, toch? Bloei, ja. Ik zie ook die beweging waar je daar straks open. Op deed. Ja, helemaal open. En... Ja. Oké, mooi. Super. We gaan eventjes terug naar, naar vandaag. Ja. En we gaan daar kijken wat er voor jou nu... misschien al veranderd is of niet, en we gaan daar de eerste stap eventueel zetten. Oké. Okay. Goed? Ja. Kom er even. Is er iets veranderd nu dat je die beweging gemaakt hebt naar de toekomst en terug? Ik merk wel dat daarnet stond ik hier goed en had ik echt zoiets van ik sta hier goed. Ik voel nog steeds dat ik hier goed sta, maar ik heb wel meer zin, nog meer zin. Nog ik had meer al zin, maar nu heb ik zoiets van, oh ja, laten we daar eens gaan testen en staan. Dus ik heb meer zin om stappen te zetten door het hebben gevoeld dat het daar nog meer kan brengen. Oké, super. Ja. Dus je hebt er al zin in. Ja. Dat is goed. Ja. Nu mag je vanuit je positie van nu, van vandaag, mag je één stap zetten richting jouw toekomst. Mm-hmm. Laat jouw lichaam gewoon één stap zetten dat voor jou haalbaar aanvoelt. Of de beweging die je kan maken, hè? Ja, ik denk dus eerder zo, omdat ik dan mijn beeld zie zonder de boom. Is dat haalbaar wat je nu hebt gedaan? Want je hebt eigenlijk 2-3 stappen gedaan. Ja, het is toch de beweging die ik... Uh-huh. Het is inderdaad misschien wel veel, hè? Het is impulsief, maar... Of misschien is het proberen die de allereerste. Al. Ja, voilà. Ja, dus de eerste beweging die je doet, is dat. Is dat. Mm-hmm. Ja. Kan je even concreet nadenken wat die stap voor jou nu in jouw leven zou kunnen zijn? Dus een concrete actie die je daaraan kan koppelen aan die houding. Ik zie je naar voren buigen. Ja, dus het woord dat opkomt is focus verleggen. Oké, focus verleggen. Ja, focus verleggen dat het niet dat het pad ook langs een andere kant kan gaan in plaats van rechtdoor. Oké. Okay. Dat voel ik nu. Ja, dat voel je. Dus wat is het allereerste dat je gaat doen als je dadelijk thuis komt? Kijken waar ik denk dat mijn pad nu is. Dat uitschrijven en denken hoe kan ik diezelfde dingen out of the box doen, meer een andere focus. Op een andere. Op een andere manier. Voilà, je hebt de eerste stap gezet naar het werk en leven dat je graag voor jezelf wil. Wat ik ook graag doe met mensen is dat ze effectief in beweging komen. Vaak weet je wel waar je naartoe wil en je weet wel wat hetgeen is dat je wil, maar je raakt moeilijk in beweging of je weet niet welke acties je wil of kan zetten. En ik vind het dan tof om mensen te coachen naar die stappen die ze voor zichzelf kunnen zetten om dan effectief wel te komen waar je graag wil zijn. Dit was nu een do-it-yourself coaching oefening die je thuis hebt gedaan. Als we samen gaan werken binnen Wonderwood, dan doen we dat één op één. Dus dan ga ik met jou samen kijken naar oké, waar wil jij naartoe, hoe ziet dat eruit en wat zijn stappen die jou persoonlijk kunnen helpen om die richting uit te gaan. Dus ik zou dat heel graag samen met jullie doen. Dus als je interesse hebt, dan zie ik jou graag terug in Wonderwood.